Goedemorgen, we gaan het weer proberen vandaag. Een nieuwe vlog en deze keer hoop ik dat ik hem goed maak, zodat ik hem eindelijk een keer online kan zetten. Ik ben vandaag in Apeldoorn bij Doodle Nice. Een standaard doodle van 4 jaar heb ik begrepen. Het enige wat ik in eerste instantie hoorde was dat hij wat klitten heeft en dat zijn staart in de vilt zit. Dus in eerste instantie wist ik verder niks, maar toen ik vanmorgen het e-mailtje terugzocht op naam van baasje, kwam ik een e-mailwisseling van 2015 tegen, waarin hij toen heel graag een workshop wilde doen, 1-op-1. Omdat zijn hond, destijds dus 1 jaar, gigantisch in de vilt zat en kaalgeschoren was geworden. En dat hij dat heel erg vond. Destijds is die workshop niet doorgegaan. Om welke reden dan ook. Dus ik ben heel benieuwd hoe ze het de afgelopen jaren gedaan hebben. En ik heb een foto gezien van Nice. Prachtige witte doedel. Met een hele zachte fluffy vacht. Dus ik kan me een beetje voorstellen wat ik zo meteen ga aantreffen. Ik hoop natuurlijk ontzettend dat het meevalt. En baasje heeft aangegeven dat hij hierna toch ook nog een workshop wil doen. Dus ik ben heel benieuwd. Ik ga zo naar binnen. Ik ga het zien. Ik zal Nice filmen als hij op tafel staat. Ik zal laten zien waar het tegenaan wordt gelopen in de vacht. En ik hoop dat het weer een leerzame vlog voor jullie wordt. Goed, tot straks. Nou, Nice staat inmiddels op tafel. En ik sprak het dus verkeerd uit. Het is geen Nice. Je schrijft Nice, maar je zegt Nash. En moet je zien wat een beauty het is. Lekker vol lijf. En inderdaad de witte vacht. Ik dacht dat die fluffier zou zijn. Maar ja, dat was natuurlijk wel 3 jaar geleden, die foto. Dus hij heeft een hele mooie, op zich losse vacht. Maar inderdaad, waar we tegenaan lopen, dus meteen als je het voelt, is die onderlaag die helemaal in elkaar gedraaid is. Dus op het moment dat je de grove kam zou pakken, waarvan ik altijd zeg van dat geeft je alle antwoorden die je zoekt, dan komt die niet doorheen. En als je het wel zou willen doen, dan trek je aan de vacht. En dat is natuurlijk hartstikke pijnlijk. En elke trimbeurt moet een feestje zijn, ook voor de hond. Dus we gaan daar lekker mee aan de slag. Nou, het baasje heeft het in de tussentijd zelf gedaan met YouTube filmpjes. En ik moet eerlijk zeggen dat het heel mooi gelukt is. Maar ja, die ondervacht, dat blijft een dingetje en we willen hem niet blijven kortscheren. Dus we gaan vandaag eerst even lekker die vacht onder handen nemen. Goed uitdunnen, dat kan deze vacht heel goed gebruiken. En dan het restant gaan we lekker mooi, ook vol in model, dat hij mooi gespierd eruit blijft zien. Zijn mooie body behoudt en zijn mooie volle hoofd ook. Ik zal op de site een foto zetten van hoe die was toen die geschoren werd. Dat is iets wat het baasje nooit meer wil zien. Dus het is uiteindelijk toch de basisworkshop geworden. Dus ik ga eerst basisworkshop geven. En dan ga ik hem trimmen. En dan laten we straks zien hoe die geworden is. Nou, ik heb er alle vertrouwen in. Wordt leuk. Nash, durf je het aan? Nou, tot straks. En Nash is klaar. Het was even wat werk. Je mag even gaan staan, hè? Zullen we hem even laten staan? Kunnen we even een mooie figuur zien. De onderlaag was helemaal verveeld. Dus we zijn echt wel even bezig geweest om dat helemaal eruit te krijgen. Maar zoals je ziet, is hij weer heel mooi in model. Nou, misschien nog eventjes laten zien ook dat we er doorheen komen met de kam. Zijn koppie is weer leuk. Nash, kijk deze kant op. Nash, je denkt, ik kijk jou niet meer aan. Ik ben voorlopig klaar met jou. Maar ik ben heel blij hoe het gegaan is. Kijk, daar zijn we. Uitkijken dat ik niet over de rommel val. Nou, lekkere berenpoten. En ik wil nog eventjes laten zien met de kam. Waar is de kam? Dat we er ook nu gewoon overal mooi doorheen komen. Maar goed, dat heeft even wat voeten in de aarde gehad. Ik ben heel blij, Mike. Ik hoop... Zeker. Ja? Ja hoor. Kijk. Maar eens afhalen. Mag die weer naar buiten? Kom maar, vriend.
Ja. Durf je hem weer te laten zien? Hier niet wel uitkloppen. Goed zo. Ja, nou, Nes is ook blij. Ga schudden. Goed zo. Goed zo. Weg. Ja, en weg zijn we. Mooi. Nou, helemaal leuk. Kijk hoor.